Goedenavond, het is zondag 30 januari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De Aldi-supermarkt in de Grevelingenstraat in Zierikzee is zaterdagavond overvallen. 3 overvallers bedreigden het personeel met een steekwapen en zijn er daarna met de nog onbekende buit vandoor gegaan. Niemand raakte gewond. Omdat de daders nog niet opgepakt zijn, vraagt de politie getuigen zich te melden. We zijn vooral nog op zoek naar mensen die bijvoorbeeld gezien hebben waar de daders naartoe zijn gegaan. Of dat ze misschien in een auto zijn gestapt of een ander voertuig, of dat ze er te voet zijn doorgegaan. Want ja, die daders zijn op dit moment dus nog spoorloos. Ook buurtbewoners en bedrijven in de buurt met camera's die mogelijk beelden hebben gemaakt van de daders, kunnen zich bij de politie melden. De medewerkers die bij de overval aanwezig waren, hebben slachtofferhulp aangeboden gekregen. Ruim je afval lekker zelf op? Die oproep doet voetbalclub FC Douwendalen uit Middelburg. De club zamelt oud papier in voor extra inkomsten. Maar tussen het papier vinden ze vaak ander afval. Zo vaak dat 2 vrijwilligers zelfs zijn gestopt, omdat het afvalscheiden te veel werk werd. Ja, helaas wel. En dat is het meest vervelende. Mensen doen het vrijwillig, doen het voor liefde van de club. Het is economisch gezien geen hele grote winstpakker, maar het is goed, ook ecologisch gezien. En dan is het jammer dat ze hierdoor afhaken. Wie die mensen zijn die illegaal afval storten, weet Kuijs niet. Ja, mensen die waarschijnlijk de borden die we hebben niet goed begrijpen. De plakkaten die hier staan van wat er wel in mag en wat er niet in mag. Dat is toch opmerkelijk, want het staat toch vrij duidelijk aangegeven wat er wel en wat er niet in die container mag. En de meesten houden zich daar ook aan, gelukkig. Hè? Dus die enkeling die zich er niet aan houdt, mochten we inderdaad daar adresgegevens van kunnen vinden, dan melden we dat ook wel bij de gemeente. Het geld dat de voetbalclub ophaalt met het oud papier wordt onder andere gebruikt om de contributie zo laag mogelijk te houden. Kuijs heeft daarom ook wel een oproep voor de mensen die hun afval dumpen in de containers. Rij ietsjes verder door, daar is een milieustraat van de gemeente, daar mag het echte afval afgegeven worden. Het huispak kon uit, de hakken en pakken aan. Eindelijk kon het publiek gisteravond weer aan de koffie in de foyer, aan de babbel in de wc en aan het lachen om een cabaretier. In de Middelburgse Schouwburg was het tijd voor de lichte gedichtendag. Een gevulde avond met gedichten, liedjes en natuurlijk een lach. Ik voel me helemaal thuis. Ja, het is helemaal gewoon thuiskomen. Ja. Kunt u zelf ook een gedichtje voordragen? Nou nee, dat kan het niet. Ja, Jantje zag haar spruimen hangen. Dat is zoiets. Gelukkig waren de optredens net iets beter te pruimen. Men zegt, het is een mooie levensfase. Bejaard zijn is een dagelijks festijn. Nou, stik de moord maar met je holle frase. Het sleept je lijf, je toekomst en je brein. En toch loop ik langs mijn levenslijn. Niet continu te balen als een stekker. Er zijn 2 dingen die belangrijk zijn. Vaste verkering en naar bed gaan zonder wekker. Toch zette cabaretière Katinka Polderman uit Zeer-Abskerke maar al te graag haar wekker. Want eindelijk weer eens optreden is toch ook wel lekker. Ik vond het heel erg fijn om weer wat te kunnen doen op het podium, zeker. Elke ochtend vaste prik, draai ik Simon, draai ik Nick. In mijn play klinkt het Rochane en ik voel de boel ontspannen. En het leuke hieraan is dat je aan optredens, dat wat je maakt, dat je ziet wat dat met je publiek doet. En dat is natuurlijk een hele fijne vorm van maken. De amateursport lag door de lockdown de afgelopen 2 maanden stil. Maar afgelopen weekend zijn enkele competities weer hervat. Zoals waterpolo, basketbal, volleybal en biljarten. Maar toch waren er nog veel afgelastingen en moesten sommige Zeeuwse ploegen noodgedwongen thuis blijven. Zo ging het waterpolo-duel van koploper de Zeeuwse kust uit Vlissingen tegen Rotterdam niet door, omdat er te veel coronabesmettingen bij de Zeeuwse kust zijn. En kwamen de handballers van HC Zeeland in Middelburg niet in actie, omdat de tegenstander te weinig spelers had. Ook werden veel jeugdwedstrijden in het amateurvoetbal afgelast, omdat er nog veel kinderen ziek zijn. Wel werden er veel oefenwedstrijden in het amateurvoetbal gespeeld en met publiek. Zo waren er ruim 400 toeschouwers bij het oefenduel tussen eerste klasse Kloetingen en derde divisionist Hoek. Kloetingen komt op een 2-0 voorsprong door 2 goals van Dano Laurens. Maar Hoek buigt de achterstand in de tweede helft om, onder meer via deze fraaie vrije trap van Ruben de Jager. Hoek wint uiteindelijk met 2-4. Volgende week gaat de competitie weer van start.
Ik hoop gewoon echt dat wij gewoon allemaal weer in voetbal in Nederland weer lekker verder kunnen met het spelletje waar we allemaal van houden. Het is mooi voor het publiek, voor de clubs, voor de verenigingen, voor de spelers ook. Dit is denk ik waarvoor we het doen. Het was een prachtige dag vandaag met wat koelte in de ochtend, maar al veel minder wind dan gisteren. Maar de branding was door de wind van gisteren nog vrij hoog. En morgen krijgen we serieus hoge waterstanden, want dan komt er een tijdje een harde tot stormachtige noordwestenwind. En over een paar dagen is het ook springtij, dus dat wordt belangrijk. Vannacht komt er ook al windkracht 5 tot 7 te staan. In het begin valt er regen en later zijn er buien en een paar opklaringen. Maar morgen trekt een depressie over Noord-Nederland naar Duitsland. Wij krijgen een west tot noordwesten en later een noordwestenwind. Dat wordt windkracht 6 tot 7 en aan zee en op de Schelde vrij vaak windkracht 8 met een kleine kans op windkracht 9. Hoogwater is morgenmiddag rond 1:30. Verder zijn er buien, mogelijk met hagel, maar er zijn ook opklaringen. De maximumtemperatuur is nog ongeveer 6 graden. Dan nog korte dagen daarna. Dinsdag is nog wisselvallig, maar met minder wind. Woensdag en donderdag zijn overwegend droog en relatief rustig. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks nog ons nieuwe programma De Boer is Boos met Floris Jan Sietsema. Veel plezier daarbij en nog een mooie avond.